Ja, Bart, veel mensen zie je niet vaak scoren. En deze levert ook nog een punt op. Beschrijf hem eens voor ons. Ja, ik denk dat het halfwege de tweede helft was en corner voor ons. Ik was eerst van plan om achter te blijven. En op het laatste moment besloot ik om toch maar mee te lopen naar de 16, maar toen was hij al genomen. Ja, waardoor ik vrij kwam in het midden van een goal en een breedte boven van Roy, die kon ik vanaf een meter of 20 denk ik met mijn binnenkant voet in de verre hoek plaatsen. Met heel veel gevoel. Met heel veel gevoel, ja. Nou, het levert uiteindelijk een punt op. Zat er meer in, vond je vandaag? Ik vond van niet. Ik denk op voorhand tellen we dit wel als een driepunter. Als je kijkt naar onze plek op de ranglijst en ik denk ook wel verschil in kwaliteit tussen ons beiden. Maar dat was vandaag niet terug te zien op het veld. En we zijn op een aantal momenten goed weggekomen. Tweede helft vond ik het wel iets sterker en uiteindelijk hebben we toch nog wel wat kansen kunnen creëren. Maar ik denk dat 1-1 wel een terechte uitslag is. Ja, waarom hebben we niet het GVVV gezien van laten we zeggen de laatste weken of de eerste weken na de winterstop, toen het zo vloeiend liep en zo goed liep? Ja, lastig te zeggen. Ik denk dat we met goede bedoelingen het veld in gingen, maar we waren erg slordig de eerste helft. Continu balverlies na 2-3 passes en dan moesten we telkens weer in de achteruit om die bal weer terug te pakken. Kost heel veel energie. En daardoor kom je ook niet echt lekker aan het voetballen toe. Ook nog een achterstand waarbij je volgens mij in de buitenspel gewoon aan vooraf ging. Dat maakt het dat we eigenlijk de tweede helft moeten gaan repareren. Maar we hebben vandaag niet het beste van het spel kunnen laten zien. Ja, nogmaals, dan is een puntendeling maximaal haalbaar. Jullie waren nog dichtbij op het laatst. Ja, ik denk als Jeremy er vanaf blijft dat het een goal van Roy wordt. Dan was het niet buitenspel geweest, dat is zonde. Maar dat was te veel van het goede geweest. Dankjewel. Dankjewel. Top.